Wauw. Dit is jouw auto? Ja, nee, allebei. Allebei zelfs. zijn jouw auto's? Ja. Hartstikke idee. Ja. Wat mooi. Ja, gaaf hè? Waarom 2? Nou, die had ik al. Ik was daar eigenlijk nog steeds heel erg blij mee. Ik merkte dat ik toch wel moeite had om afscheid te nemen. Oh ja. Dus die heb ik er voor nu nog even bijgehouden. Ja. En die is er wat recenter bijgekomen. Oké. Nou ja, we gaan een stukje rijden met een auto. Welke wil je pakken? Nou, het lijkt me handiger om die te nemen. Want Oké. deze is op dit moment geschorst. Oké. Dus dan Ja, dat is het beste, ja. kunnen we die wel even uitlaten. Oké, let's go. Hey Lars, ik ben natuurlijk ontzettend benieuwd naar al je verhalen over deze auto en je andere auto. Maar voordat we daaraan gaan, wat is jouw taak binnen Carrec? Het is eigenlijk best wel divers. Mijn hoofdtaak is het beantwoorden van de nieuw binnenkomende mails. Dus als klanten voor het eerst contact met ons opnemen, dan komen ze bij mij in de inbox terecht. En dan probeer ik zo goed mogelijk antwoord te geven of al een gepaste offerte hun kant op te sturen. Daar ben ik het grootste gedeelte van de dag mee bezig. En daarnaast doe ik het grootste gedeelte van onze marketingcampagnes. En zorgen dat we gewoon goed vindbaar zijn, dat mensen weten wat we doen, waar we voor staan. Dat is eigenlijk mijn hoofdtaak. Dat zijn eigenlijk de 2 dingen waar ik de meeste tijd aan besteed. Oh ja. En wat er het laatste half jaar, 3/4 jaar bijgekomen is, dat ik ook een stukje klantcontact doe. Dus opnemen van telefoon, maar ook het begeleiden van klanten die bijvoorbeeld komen voor een onderhoudsbeurt. Daar de bevindingen van uitspreken met ze en eventueel vervolgofferte maken. Of eventueel als ze geïnteresseerd zijn in upgrades, daar een passende aanbieding voor doen. Dus het is heel divers. Ja. Wat heb je gestudeerd? Ik heb in Wageningen gestudeerd, bedrijfs- en consumentenwetenschappen. Bedrijfsconsumentenwetenschappen? Ja, dat is eigenlijk een bedrijfskundestudie met een portie consumentengedrag daarin. Dus hoe mensen keuzes maken, hoe ze tot een aankoop overgaan. Dat is eigenlijk meer psychologisch hoe mensen daarin staan, zeg maar. Oh ja. En dat maakt die studie uniek vergeleken met normale bedrijfskundestudie. Want normaal is het vooral kijken naar het bedrijf en nu kijk je ook naar hoe je met klanten omgaat en hoe je de beste service kunt verlenen. En dat is uiteindelijk ook de reden dat ik voor die studie gekozen heb. Dus dat. Interessant. Ja. Maar jij houdt dus wel van sportief rijden op de openbare weg? Ja, een beetje een pittige auto. Ja, dat vind ik wel leuk inderdaad. En circuitrijden is ook iets wat ik best wel leuk vind. Vroeger ook veel gedaan. Toen ik jong was, gekart. En daardoor vind ik dat nog steeds leuk om te doen. Dus ik zocht ook eigenlijk wel een auto die iets beter geschikt was voor het circuitgebruik, zeg maar. Dus. En heb je voor je 5-serie andere auto's gehad? Nee, dat was de eerste. Dat was de eerste auto die ik kocht. Toen wat geld geleend van mijn ouders om hem te kunnen betalen, zeg maar. En dat afbetaald. Een mooie eerste auto. Ja, het is wel, ja, klopt, ja. En toen op een gegeven moment ging het kriebelen. Ja, ongeveer. Als je bij Carrec werkt, dan zie je natuurlijk van alles langskomen. Ja. En ook, dat maakt hebberig. Dat maakt heel hebberig, ja. Ik zocht gewoon iets met wat meer beleving. Ik had al wel eens met een Z4 Coupé gereden van deze generatie. En dat vond ik toen eigenlijk een hele leuke auto. Die heel speels was, heel mooi geluid maakte. Je heel erg betrok bij het rijden. Hij is klein, je zit heel dicht tegen het dak aan. Dus het voelt echt meteen als een speciale plek om te zijn. Ja, een sportautootje. Ja, dus toen de keuze gemaakt om te gaan kijken of ik er een kon vinden die naar mijn smaak was en binnen het budget paste. Ja. En dat is uiteindelijk deze geworden. Die had je? Ja, klopt. Dat is een 1.39 5-serie.
Een 520i in dit geval. En die kocht ik met 144.000 kilometer op de teller. En nu staat hij op 308. Ja, wel ontzettend veel plezier aan gehad. Heel veel aan gedaan. Ja. Dat zul je zo ook wel zien. Maar ik was eigenlijk op zoek naar iets wat een beetje sneller was. Die 2,2 in een 5-serie is toch best een zware auto. Hij gaat gewoon niet zo heel hard. Niet zoveel beleving in. Dus ik zocht eigenlijk iets wat meer beleving had, wat sneller was, leuker om mee te rijden. Ja. En ik hoef nu ook niet per se iets heel praktisch te hebben. Dus toen kwam die Z4 in beeld. En ja, heb ik die erbij genomen. Nou ja, welke zullen we mee beginnen? Zullen we met die beginnen? Ja, goed idee. Hey Lars, vertel eens, wat heb je er allemaal aan gedaan? Heb je hier iets aan gedaan? Ja, echt van alles. Zo'n auto die blijft niet vanzelf goed. Dus er is van alles aan vervangen. En een hoop van de kwaaltjes, die heb ik ook gehad met deze auto. Dus het hele koelsysteem is vervangen. Radiateur, alle slangen, waterpomp, thermostaat. Expansievat zit er nieuw op. Gewoon omdat het bros werd? Ja, het begon ook wel wat te lekken op verschillende plekken. En toen heb ik besloten om gewoon alles in één keer te vervangen. Ja. Dat het gewoon weer goed was. Ja. Ze staan er ook onbekend om allerlei koelproblemen. Die slangen die broos worden of die vaatjes die breken bijvoorbeeld. Dus ja, dat wilde ik niet. Gewoon alles in één keer goed. Ja. Hieronder zit de Vanos, de variabele nokasverstelling. Ja. Die is gereviseerd. Had je daar ook problemen mee? Ja, hij miste wat koppel onderin en hij had ook een foutcode opgeslagen op de werking van de Vanos. Dus die is toen gereviseerd. Ja. Hier zit de DISA-klep. Dus de klep om het inlaattraject langer of korter te maken afhankelijk van welk toerengebied je zit. Die was heel erg aan het ratelen. Dat is ook een typisch ding wat ze doen als ze ouder worden, dus daar zit ook een nieuwe op. En verder is eigenlijk het gehele inlaattraject is nieuw. Die rubberen buizen die worden allemaal broos. En die was ook gescheurd op de aansluiting van die twee buizen. Dus daar lekte die lucht langs. Ja. Er zit een nieuwe luchtmassameter op. En verder zitten alle riemen zijn nieuw. Nieuwe ventilator en visco-koppeling. Er zit een nieuwe airco-pomp op. Hartstikke idee. Eigenlijk bijna alles wat je kan bedenken is wel nieuw zo ongeveer. Dus ook de stuurpomp is ook al een keer vervangen omdat die kapot gelopen was. Ja. Dus, echt je van zorgt alles. er goed voor, dat wel. Ja, ik probeer inderdaad te zorgen dat hij me niet laat stranden. Dat hij gewoon in goede conditie is om gewoon dat ik in kan stappen en dat hij het gewoon doet. Ja. Dat lukt niet altijd, maar meestal gaat dat wel goed. En als je dat gewoon preventief doet, dan zijn ze ook best goed. Maar je moet wel af en toe eventjes wat vervangen. Ja. We zijn halverwege. Ja, precies. Heb je hier ook wat, behalve dat je schokdempers kleuren bij je BMW lopen? Precies, ja, die staan er heel mooi onder inderdaad. Het eerste wat eigenlijk in het oog springt zijn de wielen en de banden. Dit zijn 18-inch M-parallel wielen voor de liefhebbers. Die heb ik ongeveer 1,5 jaar geleden gekocht. En toen heb ik ze ook helemaal mooi laten maken. Dus ik heb de randen laten polijsten en hier de voorkanten gedaan. Nieuwe logootjes, zodat dat weer helemaal fris was. En ik vind dit zelf het mooiste wiel voor deze auto's. Ik vind die er super vet onder staan. Ja. En dat past gewoon heel mooi bij de lijnen van de auto. Dus ik ben heel blij dat ik deze nog heb kunnen vinden. Want ze zijn vrij moeilijk in goede staat te vinden. Dus dat is wel mooi. En hieromheen zit een Goodyear Eagle F1 Supersport. Ik had eerst Michelin Pilot Sport 5. Maar die wangen zijn vrij slap van die band. En zeker als je een auto hebt die wat zwaarder was, begon die best wel over die bandwang te leunen. Dus toen heb ik deze band geprobeerd en daar vind ik hem veel prettiger van rijden. Want hij is wat directer en hij hangt niet zo in de bandwang. Dus daar ben ik zelf heel blij mee met hoe dat uitgepakt heeft. Ja, oké, cool. Ja. En voor de rest kunnen we het wiel denk ik best even afhalen. Dit zijn geperforeerde sportschijven van Brembo. Gecombineerd met Brembo Sport remblokken. En hier zitten ook nog Goodrich remslangen. Deze generatie 5-serie heeft eigenlijk niet zo'n lekker remgevoel standaard. Best wel een slap pedaal en je moet best wel ver het pedaal intrappen voordat er echt iets begint. Ja, dus dit is vooral inderdaad beter gevoel op straat en op circuit. Ja. Met de oude set had je best wel snel dat hij ook fading had, dus dat het pedaal heel lang werd en dat hij gewoon niet zo goed vertraagde. Ja. En met deze set doet hij dat wel goed. Ja. Daarnaast zitten er andere wielkuipen in. Dit zijn wielkuipen van een 530i en die hebben een remkoeling aansluiting om het geheel iets koeler te maken. Dat helpt ook weer met het langer goed houden van het geheel. Ja.
En om op het circuit nog wat beter te maken zit hier een Bilstein schroefset. Dit is een B14, dat is een in hoogte instelbare schroefset. Je hebt ook de B16 van Bilstein, dat is ook in hardheid instelbare. Ja. Dat is dit niet. Ja. En dat heeft eigenlijk het meeste geholpen voor hoe goed de auto reed. Hij stond nog op het originele onderstel toen ik hem voor het eerst naar het circuit meenam. En dat was niet alles. Hij was best wel heel erg aan het deinen. Ja. En dat was hiermee eigenlijk vrijwel helemaal opgelost. Ja. Dus dit is een van de upgrades waar ik het meest blij mee ben. Ja, Dat ja. heeft het grootste verschil gemaakt in hoe die auto aanvoelt, rijdt. Dat is, ik vind het heel prettig. Ja, heel goed. Daarnaast is hier best wel wat laswerk en spuitwerk verricht. Oké. Hier in de randen van de wielkasten was hij best wel aan het roesten. En dat kwam ook al naar voren. Dat is helemaal netjes gemaakt. En toen is het hele paneel gespoten, de voorbumper. En aan de andere kant is hetzelfde gedaan. Gewoon zodat het in één keer weer netjes is. En niet eigenlijk oplossen voordat het echt een probleem wordt. Ja. Dus dat is nu ook weer netjes. Ja. Ook aan deze kant is nog best wel wat gedaan aan roestherstel. Ook hier was de wielkast best wel aan het roesten. En ook aan de binnenkant van de deur was die eigenlijk heel erg verroest. Dus dat is allemaal aangepakt. En is tot hier allemaal, tot deze lijn is het nieuw. Daarnaast is het kofferdeksel eigenlijk bijna in zijn geheel weer netjes gemaakt. Die was hier aan de onderkant en hier bij deze randen heel erg verroest. Dus die is tot en met hier eigenlijk helemaal netjes gemaakt. Wauw. Zodat dat er ook weer top uitziet. En ik heb er een spoilertje opgezet. Dit is de spoiler van de M5. Ik vond het wel leuk. Geeft toch iets extra's aan de achterkant. Ja. Ziet er toch iets fancier Iets uit. sportiever. Iets sportiever, ja. En zo gebruik je hem ook, dus ik Daarom. vind hem terecht hoor. Kan die wel hebben. Ik zie hier iets wits. Ja, daar komen we inderdaad zo meteen nog even bij. Als eerste hier de stuurbekrachtigingsleidingen. Die gaan bij deze auto's eigenlijk allemaal lekker. Dus die zijn vervangen. De voorste draaghamrubbers die worden slap. Dus daar zitten nieuwe originele in. Oh ja. Als we iets verder naar achter gaan zitten hier nog nieuwe spoorstangen. Die waren vastgeroest, daardoor kon die niet meer uitgelijnd worden. Deze arm is ook vervangen een paar jaar geleden, want er zat hier wat speling aan de binnenkant. Ja. Daarnaast is er best wel grote reparatie aan de motor uitgevoerd. Hij had oliedrukproblemen. En uiteindelijk zat dat ergens in de oliepomp. Dus het karter is er onderuit geweest. Er zit een nieuwe oliepomp in. En toen zijn ook gelijk alle drijfstanglagers vervangen. Zodat hij gewoon weer door kon. Ja, als je er dan toch al bij bent. Precies, je was er toch al bij. En omdat je ook met iets wellicht lage druk had gereden, is het dan ook wel handig om te kijken of alles goed was. De bovenkant van de motor is toen ook beoordeeld, daar was verder niks aan de hand. Dus dat is ook weer in orde. En wat verder in het oog springt is deze. Dat is een stabilisatorstrang van Ultra Racing. Zoals ik eerder al zei, is dat deze auto's best wel zwaar zijn, ook best wel willen rollen. Dus om hem wat leuker te maken zit er voor en achter een set stabilisatorstangen op van Ultra Racing. Om hem gewoon wat leuker te maken. Ja. Dat hij iets meer speels is en ook wat beter instuurt. Dan. Hij is iets stugger inderdaad, maar vooral over de zijwaartse bewegingen maar, reageert hij gewoon wat directer. Je levert er wel iets comfort van in. Vooral als één kant van de auto bijvoorbeeld over een hobbel gaat, dan voel je het iets meer, omdat hij dan gewoon wat meer doorgeeft aan het geheel van de auto. Ja. Maar verder is dit wel gewoon een leuke upgrade als je iets meer rijbeleving wil. Ja. Dus daar ben ik ook wel erg blij mee. Ja, dat heb je voor op het circuit ook gewoon nodig. Dat hij heel Precies, strak dat hij stuurt. gewoon goed stuurt, lekker de bochten houdt. Ja. En standaard zijn ze best wel onderstuurd ook, want het is natuurlijk geen circuitauto en ook niet gemaakt. Ja. En met deze setup is dat wel een stuk beter. Dus Ja. dat heeft goed geholpen. Ja, snap ik, ja. Verder is er eigenlijk niet zoveel aan gedaan. Dus dan kunnen we de achterkant van de auto nog even bekijken. Uitlaat nog origineel? In ieder geval Nee. zo tot hier? Of, Ja, tot hier is die origineel en daarna is er niks origineels meer aan. Oké. Hier zit normaal een resonator om wat geluid te dempen. Die heeft Dennis er een rechte pijp tussen gelast voor wat meer geluid. En de achterdemper is ook vervangen. Dat is een exemplaar van Supersprint. Ook voor nog wat meer beleving. Ik vond hem hiermee nog niet genoeg geluid maken. Ik wilde nog iets meer. En zo is het eigenlijk perfect, want het moet ook niet... bij het karakter van de auto past niet een hele harde uitlaat. Dus zo is het eigenlijk prima.
is die wel gewoon wat meer aanwezig, maar niet echt luid. Dus dit is voor mij perfect. Heb je daar nog vermogensvoordeel van ook? Of? Ja, misschien Minimaal. iets, maar als het meer dan 2 pk is, dan, dan mag je al in je handen knijpen, denk ik. Ik denk niet dat het meer is dan dat eigenlijk. Dus dat. En dit is tegelijk gedaan met een ander groot project en dat was het opnieuw inlassen van deze dorpel. Die was tot ongeveer halverwege volledig verwoest. Dus die heeft Dennis eigenlijk in zijn geheel eruit geslepen en een nieuwe ingelast. En ook gelijk een stuk van de achterste wielkast meegenomen. Daar begon hij ook al te roesten. En toen heeft hij ook gelijk de uitlaat gedaan. Dus daar ben ik wel heel erg blij mee dat dat toch nog gefixt kon worden. Ja. Maar goed, dat was wel even schrikken toen dat toch meer verwoest bleek dan ik eigenlijk dacht. Ja. Dus goed, uiteindelijk ook allemaal weer opgelost. Ja, het zit er weer goed onder. Ja. En verder is die eigenlijk vrij origineel. Qua rubberwerk en zo zitten er verder eigenlijk niet heel veel gekke dingen in. De kleine draagarmen hier zijn ooit een keer vervangen. Maar verder is het eigenlijk allemaal nog origineel. Ja. Hier zit ook die stabilisatorstang van Ultra. Ja. En aan de achterkant is die ook procentueel veel dikker dan normaal. Dus voor is die 3 mm groter en achter 4. Okay. En dat is dan weer bedoeld om de balans te verleggen. Zodat het wat meer onderstuurd wordt. Als je achter de auto stijver maakt met een anti-rollbar, dan krijg je wat meer turn in en wat meer vrijheid aan de achterkant. Dus vandaar dat ik voor deze kit uiteindelijk gekozen heb. Ja. En dat doet hij goed. Dus, dat is het eigenlijk voor hier. Ja. Aan de achterkant van de auto zit nog een andere bumper. Mijn originele bumper was best wel beschadigd. En die had ook verschillende scheuren aan de zijkanten. Dus ik heb er toen voor gekozen om een M-Sport bumper te monteren. En ook al het montagemateriaal is nieuw. Dus alle stootstripjes, voor het sleepoog is nieuw. Het onderste inzetstuk is nieuw. En toen gelijkertijd ook die uitlaat ertussen gezet om gebruik te maken van de uitlaatopening. Standaard heeft hij geen opening voor de uitlaat. Maar een M-Sport bumper heeft dat wel. Dus daar past die Supersprint uitlaat mooi tussen. Leuk, mooi zeg. Ja. Gaaf. En rij je er ook nog mee op het circuit of pak je dan eigenlijk die? Nee, ik pak eigenlijk nu voor het circuit altijd wel die. Okay. Het idee is om hier wel weer mee te gaan rijden. Zodra het wat beter is en zodra er wat kleine dingen opgelost zijn, dan kan die gewoon weer de weg op. En je bedoelt dan de weg op als in voor dagelijks gebruik of voor het circuit? Nee, deze is wel echt voor dagelijks gebruik nu, het idee. En dan die voor de leuke ritjes en voor wat circuitgebruik. Nou ja, de belangrijkste dingen die heb je aangepakt en die blijf je aanpakken. Precies. En dan blijft het gewoon een onwijs goede auto. Ja, het idee is om er wel nog een tijd mee te rijden inderdaad. Want ik vind hem wel ontzettend leuk en mooi. En ik heb er al zoveel aan gedaan, zoveel mee gereden. Dus eigenlijk zonde om hem dan weg te doen. Dan gaat hij ook aan je hart. Een beetje wel, ja. Ja, toch wel. Ja, snap ik. Dan komen we als laatste bij het interieur uit. Daar is ook ontzettend veel gebeurd. Ik kocht hem met een grijs stoffen sportinterieur. Maar dat vond ik eigenlijk al vrij snel niet mooi en de stof was ook op verschillende plekken gescheurd. Dus het gehele interieur is eruit geweest. Echt? En ik heb tweedehands een zwart sportinterieur gekocht. Ik ben ongeveer een dag bezig geweest om alles uit te bouwen, in te bouwen. Ik had dat ook nog nooit gedaan, maar het was wel superleuk. Met een vriend van mij gedaan en dat is gewoon echt... ik ben er heel blij mee met hoe het eruit ziet. En wat is dat dan? Wat hoort er allemaal bij? Ja, eigenlijk alles van onder zeg maar, de lijn van de sierlijsten is eruit geweest. Dus alle deurpanelen, alle bekleding hier aan de zijkant, de gordels zijn nu zwart in plaats van grijs. Die platen hier, de tapijten zijn helemaal los geweest, de middenconsole is eruit geweest. Radio, airco-unit, dat geheel is eruit geweest. De achterbank, de hoedenplank is vervangen. Echt alles wat je maar kan bedenken wat grijs was, is nu zwart geworden. Dus ja... Had je ergens een net setje kunnen vinden? Ja, ik had tweedehands van iemand een setje over kunnen nemen. Dat paste er gewoon zo plug-and-play in. Dus daar was ik wel heel blij mee. En ongeveer een jaar geleden heb ik de hemel nog vervangen. Die was nog grijs. Ik kon er toen geen mooie vinden. En deze kwam voorbij op Marktplaats. En die heb ik toen ook maar gekocht en er ook maar ingezet. Ja, het past zodat alles gewoon super mooi netjes is van binnen. Ik vind dat heel mooi als het hemeltje zwart is. Het geeft het wat meer, voelt het allemaal wat kleiner en wat sportiever aan of zo. Ik vind dat heel fijn als dat zo is. Dus eigenlijk is die nu qua interieur helemaal naar mijn smaak.
Wat leuk. En als laatste in het interieur zit er nog een ander schakelmechanisme op. Dit is het schakelmechanisme van een volgende generatie 5-serie, van een 545i. Daar kon je origineel een short shifter bestellen. Dus die kan hier plug-and-play in. Daardoor zijn de schakelwegen wat korter. En er zit een pookknop op van een E46 MTech 2. Dus die is ook weer wat korter, waardoor die wat lager in het interieur staat. En daardoor schakelt hij gewoon wat preciezer. Standaard hebben ze best wel veel ruimte in het schakelmechanisme, eigenlijk al deze auto's. En door dit aan te pakken heb je veel minder van die ruimte en stuurt hij gewoon, of schakelt hij veel strakker dan dat hij standaard doet. Dus daar ben ik ook heel blij mee. Ja. Dat is echt het hele schakelgevoel van die hele auto is compleet anders sinds ik dat gedaan heb. Dus dat is ook top. Ja, geloof ik. Ja. En dat is het wel zo'n beetje van wat betreft wat ik er allemaal aan gedaan heb. Je hebt hem echt rondom aangepakt. Ja, er is vrij weinig origineel meer. Ja. Als je zoveel met zo'n auto rijdt, dan moet je er sowieso veel aan doen. Ja. En als je hem dan ook nog een beetje wil upgraden, dan loopt het vrij snel een beetje uit de hand. Dat is hier eigenlijk ook gebeurd. Maar goed, het is allemaal superleuk. Ik had het niet anders gedaan. Dus ik ben heel blij mee dat ik dat gedaan heb eigenlijk. Ja, want je hebt hem technisch in orde gemaakt, zodat hij op straat en op het circuit naar je zin is. En je hebt hem ook qua stijl en zo je helemaal eigen gemaakt. Het precies, is echt helemaal jouw auto. Het is echt mijn auto, echt mijn ding. Hij past heel goed bij wat ik wil en hoe ik wil dat zo'n auto eruit ziet. Dus daar ben ik eigenlijk super blij mee. Ja, ik kan me voorstellen dat de menige kijker ook denkt, die wil ik ook wel. Ja. Dus, hij is niet te koop. Hij is niet te koop. Dus nee. Nou, internet goed in de gaten houden. Precies. Wellicht ooit dat hij te koop komt, maar voor nu nog niet. Nee, goed.